Meneer De Haan, jouw inzet is net onbewerkbaar. En daarom had het zijn majesteit behagen te benemen dat lid in de orde van Oranje Nassau. Ik denk dat ik nou even ingrijpen moet. Bij de lintjesregen in Noord-Friesland weigerde de 20-jarige Piet De Haan van Dokkum voor zijn kennelijke onderskieding. Tijdens de speech van burgemeester Johannes Kramer brutste de heer De Haan in en leidt zijn reden uit. Ik ga een beetje een probleem met zijn majesteit. Ja. Ik denk net ook daarom mij doen. Als je zijn de penning van de stad Dokkum, dan zei ik van dat ben ik zeer vereerd. Maar het valt me een beetje af van de mensen die dit onvreden gaan, dat die net begrijpen dat ik niks met koninklijkshuis heb. Dat ik dat eigenlijk heel storend vind. Dus ik wil deze kans graag ontnooien om dit te ontvangen. Ja, zo'n lunchje dat is uit naam van de koning. En ik ben toch wel een beetje democraat. En dat houdt er ook in dat ik eigenlijk republikein vind. Dat ik het hele koningshuis dan maar een heel raar iets vind. En om nou namens de koning een lunchje te krijgen als waardering, dat gaat me een stapje te ver. Dat mag me maar net hebben. Ik hoop net aan jou beledigen, want dat is persoonlijk bedoeld. Dat weet ik. Maar het is voor mij net een eer. Snap ik. Het is een soort dalksteek. Oei, Ik had dus dat mag net aan. ik ga mijn ideeën dus net goed in voorbereid. Ja, dit is een oordag op zijn geefjes. Maar het zit je op vrijdag aan. En dat mag ik respecteren en ik heb er gevoel bij. Ik snap dat. En dan wil ik het toch graag positief mogen afsluiten. Dat je dat net vieren zullen. Dat al die mensen jou heel dankbaar binnen. En dat het lintje is maar een middel en net een doel. En het doel is harden dankbaar aan jou moeten. En dat heb ik niet gedaan. Ik zei van tevoren, er is een constant voortrend. En dat is helemaal prima. Het is een man van principe. Het gaat om de erkenning. En daar hebben we hier met z'n allen nieuw. En dat is het belangrijkste. Dus ja, ik vind het nog een hele slagerij.